Hallo, ik ben Alice Boudry uit Kortrijk en ik heb vorig jaar de Junior Journalistwedstrijd gewonnen voor de eerste graad secundair onderwijs. Ik heb al 3 keer ervoor meegedaan en ik vond het toen leuk. Ik heb toen ook al een keer gewonnen. En ik vind schrijven leuk, dus het is een soort uitdaging. Anders schrijf ik nooit iets in mijn vrije tijd. Dus dat is dan een kans om dat wel te doen. Op die prijsuitreiking was ik wel zenuwachtig. Ze beginnen dan een verhaal te lezen en je bent dat niet gewend dat iemand dat zo voorleest voor zo'n 100 man. Het is vooral bij de wedstrijd dat ik schrijf. Want ik schrijf wel soms voor school opstellen en zo, maar meestal kan ik het niet afmaken. Ik begin soms wel, maar krijg het niet af. En daarom is het dat iets van, dat geeft mij een goede kans. Want dan wil ik echt meedoen, wil ik het voor die deadline klaar hebben. En dan lukt het wel om af te krijgen. Zelf al is het mijn moeite. Wat ik zo leuk vind aan meedoen is, uiteindelijk maak je zelf een verhaal. En zelf als je niet wint, heb je altijd het verhaal. Ja, het is leuk om zelf een keer iets te maken. Je leest wel en je leest andere boeken, maar het is een keer leuk om zelf iets te maken, om zelf positieve, negatieve reacties erop te krijgen en zien wat je zelf kunt, natuurlijk.